Wist wat het was? Op het fietspaard naar dit boven in Trek West. Daar weet wel te doen. Maar je kent het eigenlijk net. Dit is even zien, wat heeft u onder de skon? Dat zijn van die spikes. Nou, zo, ja. Zo, de fiets die gaat al helemaal... Maar die fiets glibbert alle kanten op. Ik heb een vrij geleerde baan, dus fietsen dat gaat je net. Er is nog geen spikes onder de fiets. Nee, dat is ook wel een mooie oplossing best. Ben je meestal blij als de best? Ja, toch wel. Maar ik wil God daar jou op komen. Ja, ik zit met mensen met medicine en insuline en dan neem maar op. Eerst alleen nog even een praatje, die mensen die bellen jou op, maar verder dat ze zwaar nodig gaan, ja. Wij zijn altijd paraat natuurlijk. Je hebt strooisaard nog net zo vaak hoeven te gebruiken de laatste tijd. Nee, dat is al van een jaar, twee jaar geleden. Dat spul staat maar in die schuur. Wist u nog wel wat stond? Ja, het staat hier vooraan. Het stond me niet in de weg. Maar bent u al buiten geweest of is Nee. dit de eerste keer? Dit is de eerste keer. Ik zou maar oppassen, want het is echt glad. Ja, ik weet het. Ik weet het. Gaat u de hele straat doen? Nou, een heel eind. Ja, serieus? Het bakje gaat leeg? Nou, dat misschien wel. Weet ik niet. Vind ik niet zo erg. Wat er ook gebeurt. Kopen we een nieuwe een. Maar ik wil het wel bij mij in de buurt zo veilig mogelijk hebben. Ik zou het ook niet leuk vinden als een ander valt. Hiervoor. Jo, geen op paard, maar een rollator. Ja, ik zou één keer in de maand een koffie drinken weer als boerleer mogelijk worden. Ik zou de boer vragen, maar die wil net. Die vertrouwt het net. Nou, hoe kan dat nou? Ja, wat toch? Ja. Heb je het wel eens saglet mij maken? Jawel. Ik heb wel op een dik ontreden geweest vroeger. Maar dat is al wat jaren heen. Stellen wij u eens machinaal wat aan? Ik ben wel een beetje tachtig. Hoe ging dat vroeger dan? Nou ja, je accepteerde dat het gewoon zo is, hè. Het gebeurt. Het jij erbij. Ik ben maar blij dat we nou zo'n winter hebben. Hè? Nou, wat dacht je? We gaan even naar buiten. Ja. Dat is wat. Is het een beetje glad? Ja, een beetje wel. Een beetje heel erg. Nou, Wat gaan jullie nu allemaal doen vandaag? we moeten vanmiddag wel naar school. Ja, dat wel. Maar we gaan nu nog even spelen en daarna gaan we chocomel drinken. Je vindt het vast heel vervelend dat je niet naar school hoeft. Nee. Ik vind dat juist leuk. Echt waar? Ja. En wat nu dan? Lekker glijden. Waarom is het parkeerplak dicht? Zoals je ziet is het glad. IJssel, hè? De hele parkeerplaats ligt vol met ijs. En dan kunnen we schaatsen nu. In plaats van binnen. Dus, Je hebt nou binnen en buiten een ijsbaan. ja, dat klopt. En hoe is de kwaliteit buiten van het ijs op dit moment? Nou, er wordt zout gestrooid, dus het gaat een beetje minder worden. Je hebt strooien zout. Ik dacht, er komt een Zamboni hierheen. Ja, het was mooier geweest, maar binnen hebben we ook ijs. Deze jaar alleen dat ik kon schaatsen op stritten, dus dan maar nou weer even publiek. Helemaal als jij er op stritten skaat. Dat toen ik iets weer. 20 jaar alleen. Dus dan nou weer eens Ja, ik publiek. nog nooit. Dus voor mij wordt het de eerste keer.
Maar dat is een mooie ervaring, dat we ook weer een keer meemaakt. Ja, en een vers, dat is verleden. Wat nou, Joey? Giest rieden? En een rondje nou. Ja. Hoe is die eens? Ja, goed. Prachtig. Ja, het gliedert goed, dus we moeten net klaar. Heb je er een baantje loopt op een parkeerterrein? Nee, dit is de eerste keer, dus dat is mooi. Dat is leuk. Do riest op houtjes. Ja, inderdaad. Ja, ik wil hier mijn wedstrijdschaatsen niet voor gebruiken, want je trapt er toch wel een beetje doorheen, zo af en toe. Ja, dit valt wel onder de categorie natuurijs. Nou ja, het is door de natuur op deze manier neergelegd natuurlijk. Dus, maar echt natuurijs hebben we ingesloten. Ja. Maar toch, hoe riet het? Nou, zo op houtjes valt het me niet tegen. Je moet even opletten. Net trapte ik er doorheen en dan sta je in één keer op het beton. Ja, ze zijn er nu ook een beetje bot, maar voor op straat schaatsen vind ik het niet verkeerd. Maar is het toch stiekem wel wat leuker als binnen een marathon rieden? Het is wel uniek dit. Laat ik dat zo zeggen.